Heerlen heeft nu ook een Brightlands campus en wel voor de zogeheten Smart Services. Digitale kennis als aanjager van de economie. Bij de opening waren onder meer Prins Constantijn, actief in deze branche, en minister Henk Kamp aanwezig. En die provincie, daar had u het ook al even over in uw toespraak, die onderneemt actief zelf mee. Hè? Dat doen ze dat misschien zelfs niet te enthousiast, of mag dat wel vanuit Den Haag? Ik vind dat dat goed is om dat te doen. Je merkt het ook in de buurprovincie Brabant, waar je ook een heel actief provinciaal bestuur hebt. En waar het ook goed gaat, beter nog aan Nederland als geheel. Dus ik denk een provinciaal bestuur dat er flink aan trekt, dat ook zelf de nek durft uit te steken, maar dat wel doet in goede samenwerking met het bedrijfsleven en met kennisinstellingen. Ja, ik vind dat een voorbeeld. Mag ik bijvoorbeeld noemen wat er in Born gebeurt bij de fabriek van Van der Leegte. Daar kun je als provincie passief alleen maar bezig zijn met je eigen ruimtelijke ordeningtaak. Maar je kunt ook proberen om zo snel mogelijk de voorwaarden te scheppen voor het bedrijf. Om de groeimogelijkheden die er zijn, om die te benutten. Niet alleen bij dat bedrijf, maar ook bij toeleverende bedrijven eromheen. Ik vind dat ook daar een hele goede rol door het provinciale bestuur gespeeld wordt. Ja. En nu wordt hier heel ambitieus gesproken over de kennisindustrie en smart service, et cetera. Maar ja, in de rest van de wereld zitten ze ook niet stil. Hè? Het is nu niet dat dat alleen hier gebeurt. Zeker niet, maar wij kunnen ons als Nederland met de rest van de wereld meten. Wij hebben een hele sterke exportindustrie, we hebben een heel goed onderwijssysteem. De samenwerking tussen overheden en kennisinstellingen en bedrijven is bijna nergens in de wereld zo goed als in Nederland. We hebben een hele goede digitale infrastructuur. We maken heel veel gebruik van internet op de bedrijven, de burgers, de instellingen. Iedereen doet dat. Dus ik denk dat als je kijkt naar de positie van Nederland in de wereld, hoeven we ons voor niemand te schamen. En kunnen wij de ambitie hebben om het voortouw te hebben. Het was mijzelf ook al een beetje opgevallen, maar u zei het ook duidelijk van veel ondernemers, ook jonge ondernemers, maar het vrouwelijke gedeelte bleef nog een beetje achter. Is dat typisch in heel Nederland of viel het u vooral hier op? Het is niet ontypisch, maar vandaag viel het me wel heel erg op. Ja. Maar ik zie nu steeds meer vrouwen in ondernemen en steeds meer vrouwen ook in de technologie. Dus het gaat wel de goede kant op, maar het blijft nog vaak achter. En vaak heb je zo'n rijtje en dan staat er misschien 1 van de 8 is dan een vrouw, of dan 2 of 3. Ja. Maar het viel me vandaag op dat er wel heel weinig vrouwen op het podium stonden. Ja. Ja, een feestelijke dag, maar nu begint het eigenlijk pas in de zin van nu moeten jullie je ook bewijzen. Nou, dat klopt, maar we zijn eigenlijk al begonnen. We hebben vandaag gezegd dat we al met 26 partijen hier op de campus aan het werk zijn. De helft ongeveer grote, soms internationale concerns en de helft kleine bedrijven, start-ups, MKB-bedrijven. Dus vanuit die basis gaan we zeker verder bouwen de komende jaren. Maar we hebben eigenlijk het afgelopen jaar al een vliegende start kunnen maken. Heeft u nog een tip of heeft u nog een top voor de mensen? Top vind ik te zien. Hè? Er komen steeds meer bij, al die bedrijven die meedoen. Een tip is, blijf wel vooral je eigen brand, blijf daar trouw aan. Het gaat over smart services, er gebeurt ontzettend veel op het gebied van data science. Blijf waar je goed in bent, dat zou mijn tip zijn. Ja, dit is typisch een voorbeeld hier van dat de provincie mee onderneemt en mee investeert in feite. Ja, iemand moet die eerste stap zetten en wij kunnen onze centjes in obligaties in Duitsland stoppen, maar we hebben er echt voor gekozen vanaf 2012 om veel geld in de economie te stoppen. En je ziet dat nu topbedrijven, maar ook kennisinstellingen, Zuidhogeschool, universiteit, iedereen doet mee. Ja, en je ziet wat er gebeurt. We hebben aandacht van het Koninklijk Huis, de minister. Maar belangrijk is ook dat er heel veel jonge mensen hier straks een toekomst hebben in Heerlen. Maar nu zijn er meer plekken in Nederland en zeker in de wereld waar wordt gedacht en gewerkt aan een soort Brightlands, ook smart service en de hele kennisindustrie. Dus het wordt een hele uitdaging om daar internationaal een beetje mee voorop te lopen. Ik maak me daar wat minder zorgen over. Als je ziet welke partners hier meedoen, APG, het grootste pensioenfonds ter wereld, de Universiteit Maastricht, de hogescholen, de overheden, provincie Limburg, internationaal georiënteerd die meedoet. Ook een gemeente als Heerlen die zich toch ook internationaal veel meer wil profileren, zeker in uw regio. Denk ik dat met die kennis en kunde die hier is, met al die bedrijven die ook wereldwijd actief zijn, ja, dan denk ik dat gaan we wel maken. Ik heb er alle vertrouwen in.
En dat moet ook banen opleveren in Heerlen. Absoluut, niet alleen banen, maar ook een stuk kennis, een stuk innovatie die nodig is. Waardoor mensen op hbo-niveau en hoger hier kunnen huisvesten. Ja, die combinatie die zou natuurlijk goud moeten opleveren voor deze regio en ook voor deze stad. Eigenlijk moet er dan een periode komen dat jongeren die gestudeerd hebben of gaan studeren, dat die minder snel de neiging hebben om dan maar naar de Randstad te gaan. Dat absoluut. En ik hoop ook dat we hierdoor nieuwe mensen naar deze regio kunnen halen. Ook jonge mensen die met vernieuwende ideeën aan de slag gaan. Waar we straks ook ons voordeel van hebben in onze wijken en in onze buurten. Maar kijk, die smart services, dat is natuurlijk op zich een heel moeilijk begrip. Maar de bedoeling is straks dat we daar op onze iPad of op onze iPhone of een andere telefoon die je hebt, je voordeel van hebt. En dan doe je eigenlijk waar het voor bedoeld is. En als je dat nog kunt combineren met wat meer werkgelegenheid, dan is dat natuurlijk super.